Deze week in Stjerteveen. Emiel met Gabber. Het geheim van het winkelkarken. En we gaan alleen naar de hel, want we steken Maria in de fik. TV. Dit is Rico, uw stagerenner. En Rico is op het einde van zijn stage, dus het is nu tijd voor zijn eindopdracht. Bist u er klaar voor, Rico? Moet het echt? Ja. Dat was een voldoende, toch? Of net? Ja, voor Nou ja, dan jij het er al je bij. Bist u er klaar voor? Ja. 3, 2, 1, rabba! Oh, God! God, jongen. Rico! Hey! God, jongen, hey. Ah, wie is dat zo'n beetje? Oh, nou ja. Netjes kwalligheden, hè? Nee, kom goed. Bij zijn nou, jongens, zij is een heel. Net hoger? Jee. Godver. Eerder deze week gingen wij een bericht op Facebook zetten. Want wij waren op zoek naar een locatie voor een 90s gabberscène. En dat is Slak. Zo, goeiedag. We zitten hier in Jouwer met Onion Sudema. Onion Sudema, met een grote goede vitamine C. Du hast hier zo'n beetje een Lieds museum. Wat weer in het eerste feest? Ja, Thunderdome 1991. Ha, daar ben ik ook geweest. Dan wist je het betiert bij, net? Ja, toen ik 12 weer. Oké. Hoe die tijd nou? Mocht dat wel van hem heiden, man? Ja, mijn helm heel op om te houden. Maar... Oh, oké. Dus Gabber in hart en nieren en dat is altijd zo belangrijk. Ja. Ik heb vereeuwigd op mijn handen. Wauw, hardcore. Nou ja, dan is het momenteel de feestjes wel mis, hè? Net? Ja, ontzettend. Ja. En dan was elk weekend nog even... Ja, hè? Het laatste 2 keer. Ja, hè? Ja. Wat vond je ervan om aan onze film mee te werken? Ja, leuk. Hele ervaring. Ja. Nou, Anne-Jan, tier dank dat we die huiskamer lenen mochten. Bedankt dat we die mooie pakje lenen mocht. En we zullen nog wel even weg. Ja, Wij zijn nou mooi. hey. Daar is misschien vast wel eens voorbij zien komen. De winkelkarren. Maar waarom? Stjerteveen hier toch onderzoek is. En daarom presenteren wij 3 dingen. Die is altijd alweer de woest. Onder de winkelkarren. In onze film, in het script, daar zit dus een zwerver. De zwerver Freddy. En Freddy wordt op een gegeven moment mijn chauffeur. Maar omdat Freddy mijn chauffeur is en de winkelkar net achter in de kofferbak van de Mercedes past, Freddy dus op het dakmak van de Mercedes. Sommige mensen die vinden het leuk, sommige mensen die vinden het vreemd. En zelfs sommige mensen niet wel leuk. Meneer, heeft u dat gezien van die winkelkar op die auto? Ja, dat is toch niet normaal meer? Ik heb het zien op Sukse wat en je bent een lul wat er als. Dan riet die Mongool hierom in een grote Mercedes met een Miro-kar op het dak. Dat is toch niet normaal meer? Kan hij wel zeggen, als ik hem tegenkom, dan sla ik hem op zijn bek. Ja, dat is echt wel een leuk verhaal. Dit is dus al hier mijn persoonlijke winkelkar. En op een dag zoek ik de kark even weer ombrengen en toen weer die hele Miro slip. Dus ik denk, waar maak ik nou maar die karren heen? Dus toen had ik die karren maar eens kof behouden. En toen ging de Miro greep en toen ging ze al je naar je karren. Al gewoon compleet metalen karkens. Dus ik ben nog de enigste in de Miro met een ouderwetse plastic winkelkar.